Mijn naam is Kitty Koos. En vandaag wil ik met jullie een spelletje spelen. Ik ga voor jullie een geluid spelen. Dan heb jullie 5 seconden. 1, 2, 3, 4, 5. Om te raaien wat er een van die printjes bij die geluid past. Maar luister mooi, want partij van die geluiden is nogal moeilijk. Is jullie gereed? Hier gaat ons! Mooi zwemmetjes, dat is het dier. Mooi zo, jullie het ragerij. Dat is een chimpansee. Ieder reptiel is een moederdraak. Mooitjes, het jullie geraaid is een toucan? Ja, mooitjes, het is een lemur. I like to move it. You like to move it. Mooitjes, het jullie al gehoord van een gifpijltje padda? Ja, mooitjes, dat is een gorilla. Mooitjes, hierdie oulike diertjie noem ons een nachtapie. Mooitjes, ken julle hierdie dier? Dis 'n luiaard. Hierdie moeilike een is 'n Suid-Amerikaanse jaguar. Hy is anders as 'n Suid-Afrikaanse luiperd. Maatjies, hoeveel het julle reg? As julle die video geniet het, like en subscribe asseblief op ons kanaal. Tot volgende keer, maatjies. Bye bye.